Het Academisch Ziekenhuis Paramaribo AZP heeft vandaag een sociale pediatrie-unit geopend. Op deze afdeling, die met financiële steun van UNICEF is opgezet, staan slachtoffers van kindergeweld centraal, die er terecht kunnen voor sociale, maatschappelijke en medische hulp. Laurindo Kloof is kinderarts van de sociale pediatrie en hij zegt dat met deze unit het onderzoek dat wordt gedaan bij kindermishandeling nu op een centrale plek wordt uitgevoerd. De ervaring die kinderen eerder hadden bij de normale procedure van onderzoek was traumatisch, zegt Kloof. Dan heb je dat behalve het lichamelijk letsel, dat het kind vertrouwen in de mensheid eigenlijk stuk gemaakt wordt op dat moment. En dan heb je dan een tweede drempel, dat is dus de familie. Wie zeg ik? Je hebt vaak alleenstaande moeders en die afhankelijk zijn bijvoorbeeld van een stiefvader voor financiën. Dus als het kind de moed heeft om die vader te vertellen, dan hoor je tapimofo. Dan hoor je, je zet onze schande naar buiten. Het kind wordt onderdrukt. Als het kind doorgaat en uiteindelijk bij de huisarts terechtkomt, dan krijg je dat er een vreemde man of vrouw een onderzoek moet doen. Weer zo'n ingrijpend moment. De huisarts vindt, nee, dit moet door. Dan komen ze naar de SEH. Dan gaat de SEH-arts opnieuw kijken. Opnieuw een ingrijpend moment. Daarna komt de kinderarts erbij. Die gaat opnieuw kijken en zegt van, nee, dit is echt erg. En we moeten een visum invullen. Dus dat wordt ingevuld door de gynaecoloog. En dan gaat de gynaecoloog weer kijken. Dus dat kind heeft een trauma. En eigenlijk gedurende de hele, het traject die het doorloopt, is het trauma op trauma op trauma op trauma op trauma. De directeur van het AZP, Claudia Marika Redan, geeft aan dat de sociale pediatrie een kosteloze zorg is. Wat we hier opzetten is gewoon begeleiding, sociale begeleiding verder voor het kind. En dat moet men weten. Men moet begrijpen dat wanneer wij met de verzekeraar praten en ze uitleggen, en dan kijken ze van, maar wacht even, waarom moet ik daarvoor betalen? Is het inderdaad, hoort het wel in een ziekenhuis thuis? Maar men vergeet dat dat kind via die spoedeisende hulp binnenkomt. De aantallen zijn genoemd. Onderschat u het niet, wat er gebeurt met de kinderen, onze kinderen. Claudia Marika Redan, algemeen directeur van het AZP. Aan het eind van het jaar wil de sociale pediatrie unit ook forensische hulp bieden, zodat het kind ten alle tijden centraal staat.